precies en 0,0. Al heb ze dan verzweet een universitaire bul. Al best de onderwijzer, bankwerker of psycholoog. De komende jaren best je waarschijnlijk werkeloos. Du moest solliciteren. Ze zeggen alleen jong, solliciteren. Heb ze nou geschreven? Heb ze nou geschreven? Heb ze nou geschreven? Dan schreef maar op nu. De dag begint met slapen, tot een uur of 10. Du kijkt in de gezet of er niet ergens banen zijn. Dat vult dich vies tegen, du sterft de rest van de dag. Du voelt zich flink beroerd, du krijgt zenuwen op de maag. Du moest solliciteren, alleen jong schrijven, solliciteren. Heb ze nou geschreven? Heb ze nou geschreven? Hast ze nou geschreven? Dan schrijf maar op nu. Morgens moet ze weer bij de sociale dienst zijn. Voor de zwaarste keer post er weer de brieven in. Zwart werken uit de stiekem, af en toe. Maar jonkie goed, en ook de controleur kijkt toe. Du moest solliciteren. Solliciteren. Heb ze nou geschreven? Heb ze nou geschreven? Heb ze nou geschreven? Hij schreef maar op nu. Als het duister wordt, begint ze pas te leven. Du kijkt zijn rondjes niet ergens gaat te beleven. Du geest naar een punkband, misschien wel naar een loesje tent. Misschien geest er wat kijken naar de Janse baggenband. Maar du moest solliciteren. Solliciteren. Heb ze nou geschreven? Heb ze nou geschreven? Heb ze nou geschreven? Hey, hast du nou geschreven? Hey, hast du da geschreven? Hast du da geschreven? Dan schreef maar op nu.